De protestacties van boeren beginnen de provincie aardig wat yield te kosten. Op een soort plakken binnen verkeersborden bekladden. Bijgelijks onder de skiering, de N358. Een bekladde borden, wat moeten we dus daarbij indenken? Ja, dat varieert. Soms kan het een vlag zijn die erop, of bepaalde teksten, of gewoon helemaal met andere tekens. Vanmorgen kwam bijvoorbeeld naar binnen van een bord, dat is bij de afslag door een rij vanaf Ljouwert. Kill Mark Rutte. Nou, dat zijn natuurlijk best wel heftige teksten. De borden binnen zo slim bekladden dat ze volslijn vervangen worden moeten. Skiermeidje is in de meeste gevallen geen optie. Nee, helaas niet. Dit is wel met bepaalde verf aangebracht waarbij het gewoon niet verwijderd kan worden. Dus het moeten inderdaad of nieuwe borden. Nou, soms heb ik wel eens wat oude borden nog soms ergens liggen dat we die kunnen gebruiken, maar dat lukt niet altijd. Dat is nog wel een extra kostenpost, lijkt het mij. Ja, daar is net gewoon gemeenschapsgeld mee gemoeid, dat klopt. Die borden die kosten geld, maar ook de mankracht die het allemaal moeten doen, ja, dat kost ook geld. De skier kan net verhellen worden op de dierders, omdat het net duidelijk is waar de borden bekladden had. Of het straks in de toekomst verkaam worden kan, is nog maar de vraag. Nou, ik denk dat het heel moeilijk is. Het is echt een oproep aan mensen van, goh, doe dit niet. Ga het gesprek aan. Als je boos bent, en nogmaals begrip daarvoor. Maar zoek het op een andere manier. Maar ga geen borden bekladden met zulke grote gevolgen. Financieel, maar met name gewoon die verkeersveiligheid.